Mijn lievelingszin in Zeeuws-Vlaanderen is wel dat hij in Daarnaast in Nederland is. Hij vraagt hoe is en dan het antwoord op het gemak. Heerlijk, je ziet toch niet het manjana van Noord-Europa, dan is weer welkom. Wie deze alternatieve kerkdienst en blij dat er zo wel dat u allemaal bent gekomen in grote getalen. Een aantal weken geleden dat tragische ongeval gehad met die kinderen van de Waranda in Axel. Ik hoef het u niet uit te leggen. En dan zie ik gewoon familieleden met die kinderen die dan een broertje of een zusje hebben verloren, zie ik hier wel van het weekend op de Ballade. En dan zie ik toch die kinderen genieten, lachen en zingen. En dan schiet ik ook vol, dan schiet ik de tranen in mijn ogen. Maar dat is ook één ding, lieve mensen, waarom we dit doen. Hè? Het is samenkomen. En net een verdorie wat aan de hand is, dan steunen we elkaar. Stilte is niet het moment voor de ballade, maar geef die kinderen even een daverend applaus, mensen. Want dit is echt niet veel, maar love, complimenten voor dit applaus. En daarom, dames en heren, nu, zuster Bente. Geef ze een applaus, onze 16 jaar.